Mijn naam is Nienke en ik vertel je graag alles over de EQB van Mercedes EQ. In de basis is de EQB de elektrische variant van de GLB. En de carrosserie van beide auto's lijken ook sterk op elkaar, maar er zijn ook een aantal verschillen te bespeuren en die zijn kenmerkend voor Mercedes EQ, het elektrische sublabel van Mercedes-Benz. Zo heeft hij aan de voorkant een chique black panel grille en hij heeft een doorlopende lijn van LED-verlichting die de twee koplampen met elkaar verbindt en dat hebben alle EQ-modellen tot nu toe. De zijkant en de wielbasis van de EQB zijn hetzelfde als die van de GLB. En zoals je ziet heeft hij hele hoekige vormen en dat zorgt ervoor dat je met name achterin heel veel ruimte wint. Standaard krijg je 18-inch velgen, maar je kunt ook kiezen voor 20 inch. En je hebt de keuze uit 4 aerodynamisch geoptimaliseerde velgen. Ook aan de achterkant vind je de doorlopende LED-verlichting die de lichtunits met elkaar verbindt. Maar die lichten hebben er wel voor gezorgd dat er geen plaats meer was voor de kentekenplaat. Die zit bij de GLB namelijk hier. Dus die is naar onderen verplaatst en daardoor heeft hij ook een iets andere bumper gekregen. De bagageruimte die is groot. Met de achterbanken naar beneden geklapt is de ruimte goed voor maar liefst 1710 liter. En wanneer de achterbanken in normale positie staan, in de 5-persoons EQB is de ruimte 495 liter. En je voelt hem dus al aankomen, de EQB is ook leverbaar als 7-zitter. En dat is nou net wat hem uniek maakt, want de elektrische 7-zitters die zijn schaars. Op dit moment kun je dan alleen aankloppen bij Tesla of je komt uit bij een elektrische personenbus zoals de EQV. En wat goed is, is dat op zowel de tweede als de derde zitrij er 2 Isofix aansluitingen zitten. En dat maakt de EQB eigenlijk de ideale luxe gezinsauto. De EQB is leverbaar in 3 verschillende uitvoeringslijnen. De Progressive, de Electric Art en de AMG-line. En wat nog wel goed is om te weten is dat er op de EQB geen trekhaak gemonteerd kan worden. Hij heeft 2 aan elkaar gekoppelde 12-inch schermen met het MBUX systeem. En dat is iets waar Pascal ons alles over kan vertellen. Hij is namelijk binnenstern de EQ-expert. Dus Pascal, kun jij ons kort vertellen wat het MBUX systeem is en waarom het bijzonder is? Zeker, ik kom er even bij zitten. Nou, het MBUX systeem van Mercedes-Benz is het meest intelligente en meest innovatieve multimedia systeem wat je kan krijgen op het moment. Het is volledig spraakgestuurd. Hetzelfde als bijvoorbeeld Siri, je Google Assistant, Alexa, noem het maar op. En deze kan je dus volledig met spraak kan je de auto besturen. En dat gaat heel ver. Je kan vragen natuurlijk waar je naartoe wil, de sfeerverlichting aanpassen, allerlei dat soort zaken. Alleen zaken die met veiligheid te maken hebben, die kan je niet aanpassen. Zoals bijvoorbeeld het openen en sluiten van het panoramadak, ramen, deuren en dat soort zaken. Oké. Het systeem van de EQB is ook helemaal aangepast op elektrisch rijden. Je ziet bijvoorbeeld in het navigatiescherm waar we nu naar kijken, zie je de laadpalen staan in plaats van tankstations. Want ja, die heb je natuurlijk niet nodig bij een volledig elektrische auto. En als we naar het hoofdmenu toe gaan, dan is er ook een speciaal EQ-menu. En daarbij kan je bijvoorbeeld voorverwarming kan je instellen per dag of per week. En dan gaat hij zichzelf lekker voorverwarmen, zodat je 's ochtends en meer actieradius hebt. En dat je auto natuurlijk al lekker warm is of lekker afgekoeld als het heel warm is. Top. En verder kan je daar ook zien hoe je je actieradius kan verbeteren en dat soort zaken. En verder binnen het systeem, je kan natuurlijk alles helemaal aanpassen. Nou, deze heeft nu een hele mooie blauwe sfeerverlichting. Nou, die kan je in 64 kleuren kan je die aanpassen. En dat is allemaal heel makkelijk met een klikje op de knop. Of zelfs met je stem kan je het aanpassen. Ja. Als je bijvoorbeeld zegt, hey Mercedes, wat kan ik voor je doen? Zet de sfeerverlichting op groen. De kleur wordt overgenomen. En dan zie Ja, je, dit past is hij hem leuk. automatisch aan naar de kleur. Maar verder kan je dus eigenlijk alles met spraak bedienen in deze auto. Wat heel makkelijk is, want dan kan je onder het rijden lekker je handen aan het stuur houden. En dan hoef je alleen maar aan Mercedes te vragen wat je wil en zij doet het voor je. Top, ideaal, dankjewel. Ja, Pascal noemde het net al even, maar het navigatiesysteem is dus intuïtief en denkt echt met je mee. Zo werkt hij naadloos samen met de cruise control en dat zorgt ervoor dat de auto bijvoorbeeld automatisch afremt als je een scherpe bocht nadert. Maar hij berekent ook de buitentemperatuur, hoogteverschillen onderweg, de hoeveelheid laadstations onderweg. En dat zorgt ervoor dat je naast de snelste route ook de meest efficiënte route kunt rijden. En dan komen we bij het elektrische component van de EQB en dat is iets waar Pascal ons weer alles over kan vertellen.
De EQB komt namelijk in twee varianten. De EQB 300 4MATIC, zoals hier, en de EQB 350 4MATIC. Op papier hebben deze beide dezelfde actieradius, alleen de 350 heeft meer vermogen. En meer vermogen betekent over het algemeen ook iets meer verbruik, dus deze zal in de praktijk iets minder ver komen dan de EQB 300 die we hier hebben staan. Op papier geeft hij ongeveer 418 kilometer aan. In de praktijk is dat natuurlijk altijd iets anders en zal je ongeveer tussen de 300 en 375 kilometer uitkomen, afhankelijk van waar je rijdt en hoe dat je de auto natuurlijk gebruikt. Bij een wat sportievere rijstijl is ook een iets mindere actieradius van toepassing. De accu is 66 kilowatt, wat inhoudt dat hij op een gewone oplader thuis of langs de weg ongeveer 6 uurtjes in beslag neemt om helemaal vol te laden. En langs de snelweg, bij een snellader, zit je binnen 20 tot 30 minuten altijd wel op 80%. En mocht je hem helemaal vol willen laden, zit je zo rond de 40 à 45 minuten. In de EQB zitten verschillende hulpsystemen die ervoor kunnen zorgen dat je actieradius maximaal wordt. De auto heeft onder andere rijhulpsystemen die als standaard meegeleverd worden, maar ook optionele rijhulpsystemen zoals bijvoorbeeld adaptieve cruise control, die kunnen je helpen om de actieradius te verbeteren. Ook kan je met deze auto regenereren. Dit doe je door middel van de flippers achter het stuur. Normaal gesproken schakel je daarmee op of neer, maar met de EQB kan je daarmee de mate van regeneratie inzetten. Als je hem op min zet, zal die meer regenereren, wat eigenlijk hetzelfde is als terugschakelen. De auto gaat dan op de dynamo harder afremmen, zodat je minder remkracht hoeft te gebruiken via het rempedaal. En daarmee regenereert hij wat stroom, om daarmee de actieradius weer wat te verhogen. Dit kan in twee standen met meer generatie en je kan hem ook in de plus zetten en daarmee zal hij dus langer blijven uitrollen. Dit kan ervoor zorgen op langere afstanden dat hij juist op de snelweg blijft rollen en daarmee dus ook minder weerstand heeft. Pascal en ik nodigen je van harte uit om de EQB en het elektrisch rijden zelf te komen ervaren tijdens een proefrit. Je bent van harte welkom in een van de vele Mercedes-Benz vestigingen van Stern en graag tot de volgende video.